Zo, daar zijn we weer. We gaan verder met tour nummer 15. Wat gaan we doen? We gaan hier langs de complete rand halve vasthaken. Ik zal jullie laten zien. Ik ga niet het hele stuk met jullie doen. Ik ga jullie een beetje laten zien hoe het moet. Of hoe het netjes te krijgen. We gaan hier gewoon inhaken in de hoek. Dus als je de goede kant voor je hebt, is het linker voorpandje. Daar waar je de vier stokjes samengehecht hebt. Dan steek je willekeurig in. Ik doe hem gewoon tussen de eerste en de tweede van de vier halfgehaakte stokjes samen. Zet ik mijn lus op. Flap gelijk die draadje kant op. Zijn er gelijk mee gehaakt. Vergeet dan niet je eerste halve stokje te maken. Jullie horen waarschijnlijk wat herrie op de achtergrond. Dat is mijn zoontje in de speelgoedhoek. Dus dan weet je dit alvast. Goed, ik heb hier twee, eigenlijk één stokje. Wat ik eigenlijk doe is gewoon eentje plaatsen. Dus één, dus twee. Probeer het een beetje ruim te verdelen. Drie. Kijk, zo ga ik een beetje van baan naar baan. Zoek een mooi plekje waar je makkelijk in kan steken. Je moet niet moeten wroeten om ertussen te komen. Dat is vier. En dat is vijf. Kijk, als je goed kijkt zie je een lussen waar de volgende steek in zit. Die pak ik eigenlijk. 6. Hier hebben we de volgende lus. Oh, sorry, ik zit wat te hoog. 7. Kijk, zo ga ik eigenlijk door. Dus ik pak al die lusjes waar de volgende steek in ook ingestoken is, pak ik. Daar ben ik bij de vee, die pak je mee van de granny. Dus 8. Nou, moet hier een beetje kijken. Goed, krijgen we hier mooi tussen. Pak hem daarop. Is 9. En zo ga je eigenlijk gewoon de complete ronde af. Is 10. Kijk, zie je, dit wordt te dicht op elkaar. Dit gaat bobbelen. Dus even verderop hierin steken. Is 10. Hier hebben we een mooie lus. Is 11. Kijk, en hier hebben we ook weer zo'n mooie lus. Is 12. En zo ga je eigenlijk gewoon de complete ronde langs. 13. Ik zal nog even een paar doen. 14. Kijk, nou ben ik in die steken waar je die vier samen hebt gehaakt van de vorige. Tenminste, drie samen, twee samen en drie samen. Pak je gewoon al die lussen op. En hier heb je er eentje. Dus het maakt op zich niet uit hoeveel en hoe ver je doorsteekt. Als je maar zo'n minimale van 100 pakt voor een maatje 36, dus met 5 grain. Er zal wat bolling in komen, maar dat trekt zich vanzelf recht met de volgende toer. Ik zag al waarom ook wat vragen voorbij komen met toer 16. Van ja, je bent heel erg aan het meerdere, et cetera, et cetera. Maar met toer 17 ga je 5 stokjes in één waaiertje plaatsen. Dus eigenlijk één waaiertje maken en de volgende maak je maar een vaste. Dus dat trekt zich helemaal netjes recht. Nou, zo ga je dus eigenlijk de complete ronde langs. Ik zal nog even doorgaan tot de volgende aanhechting van de volgende granny. Dan zie je ook wat ik doe. Kijk, daar ben ik al bijna. Kijk, hier ben ik al. Zie je, ik laat hier gewoon maar één stokje. Ik doe verder niks. En dan ben ik in het hoekje van de granny die je op hebt gebouwd in de eerste week. En dan haak je je stokje. Probeer niet al te strak te haken deze toer, anders gaat het helemaal bollen. Kijk, het is bij mij nou recht. Zie je? Nou, zo ga je die hele ronde langs tot je hier bent. En dan gaan we met toer nummer, wat is het, 16 beginnen. Heel veel succes, tot zo!